Koningsspelen werden vrijdag officieel afgetrapt bij de kwisperdans. De spoordag startte traditiegetrouw met een openingsdans. In de diverse groepen is er heel hard geoefend voor de dans. Ze vinden het toch allemaal superleuk altijd om te dansen. Dus ja, er is heel veel geoefend door de kinderen. En hebben jullie als leerkrachten ook meegedaan? Wij hebben als leerkrachten ook meegedanst, ja. Ja. Niet allemaal, maar de meeste wel. En hoe enthousiast zijn de kinderen vandaag? Heel enthousiast. Dan zijn ze allemaal wat drukker, maar dat is niet erg. Dat hoort ook bij zo'n dag. Dus ja, ze hebben er heel veel zin in. En wij ook. Wat voor spelletjes gaan ze zo dadelijk doen? Het lijkt een beetje op oud-Hollandse spelen. Er zal blikgooien zijn, er zal spijkerpoepen zijn. Ze gaan ring steken met fietsjes. Zijn ballen spelen, een parachutespel. Dus er zijn heel veel gezellige spelletjes. Er zal een gezamenlijke lunch zijn vanmiddag met een aantal groepen bij elkaar. Waar we allemaal gezellig in de hal gaan lunchen met z'n allen. Ja, dus een hele gezellige dag gaan we ervan maken. Na de Koningsspelen kon de meivakantie beginnen. Hierin valt ook Koningsdag. Dan heb je hopelijk het hele Schouwburgplein en het Tensiensplein weer vol met kinderen die hun best doen om hun speelgoed een tweede leven, een tweede kans te geven. Die begint al vrij vroeg, officieel om 9 uur, maar de eerste kinderen zijn er om 6 uur tot 12. In de tussentijd is dat tussen 10 en 12 uur voor de gedecoreerden, de nieuw gedecoreerde programma in de Schouwburg. Voor de nieuw gedecoreerden is natuurlijk een hele mooie, bijzondere dag die komende vrijdag, volgende week vrijdag, in één keer verrast zullen worden met een onderscheiding. En 's middags zijn er allerlei kinderactiviteiten op het Schouwburgplein en op het Hensiniusplein. En ik zou eigenlijk samen met jullie een keer hoera willen roepen voor onze koning die binnenkort jarig is. Hiep hiep. Hoera! Hiep hiep. Hoera! Hiep hiep. Hoera! Oh.